Goedemorgen, het is vandaag vrijdag. Ik heb straks opnames in Amsterdam, dus ik moet zo echt heel snel vertrekken. Ik heb namelijk opnames voor Spot On. Ik heb me dus weer gevraagd en het eerste onderwerp interculturele relaties. Ik dacht nou, het onderwerp past gewoon perfect bij mij. Dus ik ga er gewoon heen. Mijn haar wil echt niet zitten vandaag, vooral dit plukje hier, niet normaal. Maar tegenwoordig ook altijd als ik iets te doen heb of zo en ik doe mijn haar, ben ik echt nooit tevreden. Vandaag ook niet. Maar goed, ik moet echt heel snel vertrekken. Ik heb het heel warm. Ik heb alles net echt zo snel gedaan. Ik heb nu echt mega warm heb. Maar ik ben even bij het tanken gestopt. Wow, gevaarlijk. En ik heb even een koffietje gehaald. En een flesje water. Deze ga ik helemaal opdrinken nu. Ik heb echt zoveel zin in water. Ik ben vandaag echt wakker met een heel droge mond. Ik heb echt al 2 glazen water gedronken in de ochtend. Heerlijk. Ik zat dus net in de lift met zo'n heel lief omaatje in mijn appartementencomplex. Toen zei ze tegen me van, je hebt echt een superleuke blazer aan. Zo'n lekker zomers, mooi kleurtje. Dus ik werd er echt vrolijk van. Echt omaatje, dat is zo schattig. Toen ging ze weer een gesprek aan met zo'n andere omaatje die in de lift zat. Echt cute. Maar ja, ik heb dus een blazer aan van Boohoo. Dat kwam van mijn collectie. En die kan je nu nog bestellen. Als het goed is, bij mijn kortingscode Miriam. Voor 20% korting op alles. Inclusief sale. Ik ben gearriveerd. Ik dacht echt dat ik een kwartier te laat zou zijn. Maar ik heb het gewoon gehaald. Nu moet ik wel opschieten. Dus bij de opnames van Spot On. En ik ben met allemaal deze meiden. Hi! Hi schat! Hi. En hier is de rest. Gezellig, gezellig. Ja, we hebben echt heel leuke gesprekken gehad. Wanneer komt deze online, weet je dat? Deze komt volgende week woensdag al online. Zeg ik dat woensdag. Goed? Ja, snel. Ja, het is aankomende woensdag. Dus als online. Deze online komt, mijn vlog, is die nog niet online waarschijnlijk. Oh shit. Nou ja, dan moet je nu zeg maar snel Spot On zoeken en dan Ja. Dus ik ben ik ben inmiddels al klaar met de opnames. Het waren echt super leuke opnames. Leuk onderwerp, goede gesprekken gehad, leuke meiden. Ja, echt top. Het is al mijn tweede keer dat ik het heb gedaan. En ik vind die meiden gewoon echt super gezellig. En het gaat allemaal heel gemakkelijk met opnemen en zo. Dus ik vind het helemaal tof. En ze maken echt heel erg leuke en belangrijke onderwerpen bespreekbaar. En dat vind ik ook heel erg belangrijk. Ik ben nu bij de tank. Ik heb echt heel veel trek gekregen. Ik ga even een snackje halen. En ik moet tanken, want ik kan nog maar 10 kilometer rijden. Dus ik ben echt net op tijd bij deze tankstation. Ik krijg echt heel veel complimenten over deze blazer vandaag. Echt. Van allerlei leeftijden gewoon. Jonge meiden, oude meiden. Ik krijg gewoon de hele tijd complimenten. Echt tof. Echt denk ik een blazer die gewoon echt letterlijk iedereen mooi vindt. Weer in de auto. De eerste fles is alweer leeg. Tijd voor een tweede fles water. Ik heb echt zoveel dorst vandaag. Niet normaal. Ik ben inmiddels thuis. Nessie is aan het editen. Maar ik wil jullie dus wel vertellen. Want weten jullie nog dat wij, tenminste voor de mensen die mij volgen, die weten dat wij allemaal magneetjes hier zo sparen. Maar we hebben dus gisteren besloten om daarmee te kappen. Want ja, het ziet er heel erg chaotisch uit. En ik ben eigenlijk ook niet echt van plan om te verhuizen om dat zo weer in de woonkamer te doen. Het is allemaal ja, net niet mooi genoeg. Dus wij hebben nu een nieuwe traditie. We gaan even wat meer gebruik maken van deze camera. En we maken vanaf nu op elke vakantie 1 goede standaard foto. Gewoon zo pal voor de Eiffeltoren. Pal voor de Pisa-toren. Ellen. Je kan ook meerdere foto's maken toch op plekken. Ja, maar 1 goede. 1 goede. Eentje laten maken door iemand, met z'n tweeën zeg maar zo. Ja, maar eentje echt zo typisch. En zoals dat een magneetje echt zo typisch is. Bijvoorbeeld die Burj Al Arab staat bij Dubai. Weet je, dan moet je wel echt daarvoor een foto maken. Yes, als in, this is Dubai. Okay. Dat betekent dat we nog wel heel veel moeten inhalen. We hebben nu geen Marokko, we hebben geen Barcelona, Dubai, Bali. Shit. Londen, Istanbul. We weer opnieuw naar alle plekken gaan. Misschien het ongedoel dat jij hem allemaal met het gaat. Oh, een hele goede morgen, jongens. Ik ben net wakker geworden. Ik was na het editen, want ik heb even een kookvideo geëdit van mij en Hon. En die is gelijk online gekomen. Was ik echt zo moe. Dat ik gewoon naar bed was vertrokken. En gewoon helemaal knock-out was na 5 minuten, denk ik, of zo. Dus ik heb heerlijk geslapen. Ik weet niet, afgelopen dagen
heb ik gewoon echt gewoon super laat. Ik denk ook dat het een beetje te maken heeft met dat Nessim ook gewoon op blijft. En ik ben gewoon helemaal gesloopt. Ik ben blij dat ik gewoon wel lekker verder op schema loop. Voor de rest heb ik ook echt de hele tijd dorst. Niet normaal. Ik moet echt beter drinken, denk ik. En ik ga weer even een paar gember-shotjes achterover slaan. Want ik weiger ook om ziek te worden. Oh, ik wil eigenlijk helemaal niet uit bed. Maar ik denk dat Nessim met een uurtje weer thuis is. Hij is gaan voetballen trouwens. En dan gaan we even samen koken. Zo, wat een goede morgen ook zeg. Even mijn lipjes insmeren. Die zijn ook al fucking droog. Oh mijn god, ik kon echt niet wachten op het moment. Heerlijk. Het is inmiddels 9:15. En Nessim is onderweg naar huis. En hij wil eigenlijk samen koken, maar dan had hij eigenlijk nog maar een kwartiertje of zo. Dus ik ga alvast beginnen. Ik ga nu even de vaat even uitruimen. Daarna ga ik denk ik alvast beginnen om een soepje te maken voor hem. Ik ben dus de vaat aan het uitpakken en 90 Days Fiancé aan het kijken. Ik vind het echt zo geweldig. En vooral deze koppels echt niet normaal. Ik heb de groenten alvast klaargelegd. Ik ga gebruiken heel veel broccoli, want Nessie vindt het heel lekker in soep. Een rode paprika, ik wil eigenlijk een oranje, die is volgens mij iets zoeter nog. Een uitje, knoflook, teentje, tomaat en courgette. Maar ik ga even iets nieuws proberen en dat is dit. Ik heb verse munt gekregen laatst van mijn schoonmoeder. Ik ga het even verwerken in deze broccoli soep. Volgens mij kan het echt super lekker zijn. Ik ben heel erg benieuwd. Ik ga dit keer voor het eerst rundvleesbouillon gebruiken. Ben benieuwd. Zo, alle groenten zijn gesneden. Ik ga beginnen met de soep. Nessim is trouwens inmiddels thuis. Zo, de groenten staan allemaal in een pan. Ik ben even water aan het koken. Zo, heet water eroverheen. Ik ga het nu even allemaal kruiden. Zo, alle kruiden zitten erin. Het ziet er heerlijk uit. Ik ben zo benieuwd naar wat munt gaat doen in deze soep. We gaan nu even een salade maken. En Nessim gaat zo beginnen met vlees bakken. Kijk, dit is dus wat ik bedoelde. Hij heeft dus deze kip ernaar gehaald. Ik ben hier zo benieuwd naar. Ze is lekker uitjes aan het bakken. Hamburgertjes. Ga je hier? Ja. Oh, hij gaat dus kip ernaar in uitjes bakken. Ga een stuk. Moet wel oppassen. Ze gaan heel snel verbranden, hè? Met olijfolie in. Oh ja, ik heb de salade alvast gemaakt. Lekker hoor, Nes. Eén keer de brood die Nes voor zichzelf heeft gekocht. Echt een serieus semi-broodje. Wauw. Deze ziet er zo gruwelijk uit. Hij ruikt ook lekker, maar ruikt niet. Zo, Nes mag lekker eten. Dit is onze iftar vandaag. We hebben lekker hamburgers, kipdunner, salade, witlof, broccolisoep, kaas, simitbroodjes, voor alles en nog wat. Heerlijk. Enjoy, Nessim. Dankjewel. Zo, wij hebben heerlijk gegeten net. Alleen moet ik wel heel eerlijk zeggen dat ik die kipdunner echt gewoon helemaal niks vond. Jij? Het was niet voor herhaling van hoor. Nee, ik vond hem echt niet chill. Wij zijn nu onderweg naar Pathé, want wij gaan daar naar een film. Ik weet eigenlijk niet naar welke film we gaan. Ik dacht, oh, jij bent naar een horrormovie gaan. Welke is het? Hoor ik niet. Dat zeg ik niet. Ben je serieus met mij? Dat is een verrassing. Is hij leuk? Je hebt de trailer wel gezien. Echt? Oh, dan ben ik heel erg een tijdje geleden zeker, toch? Of zo? Ook en dan ben ik echt heel erg benieuwd. En ik heb echt weer zin in een beetje een soort van date night. Dus ik ben echt blij weer een beetje uit huis gaan. Want sinds Ramadan hebben we echt helemaal niks gedaan. Behalve thuis zitten en eten. En eten. En eten. En soms een meeting tussendoor. En dat was het. Ik heb trouwens mijn boerenpakje aan. Voor een bios, want die is echt heel erg chill. Dan kan ik lekker zitten. Wij zijn aangekomen. Ik heb vandaag echt zoveel zin om naar de bios te gaan. Echt alsof ik eeuwig niet ben geweest. Volgens mij ben ik vorige maand al geweest. Woep! Oh, de vlog van Mirjamma. Nou, we zitten in de bios. Het is gewoon helemaal leeg. Geweldig. Jongens, ik kom net uit de film. We zijn naar de film Ma geweest. Ma? Ma. Het is echt een zieke film. Nessie vond hem helemaal niks, vooral het einde.
Einde is echt kut. Maar ik vond het wel een goede film eigenlijk. Het was een prima film. Het bleef me wel boeien, zeg maar. Ik was heel tijd benieuwd naar wat er ging komen. Jij niet? Ja, dat wel. Maar het einde, het ging gewoon neer. Het was gewoon echt een zieke vrouw. Het was een vrouw die vroeger was gepest. En toen had ze zeg maar een soort van... wraak genomen bij jullie. Ja, door middel van de kinderen. Van de mensen die haar vroeger hadden gepest. Echt een heel ziek verhaal. Maar... ja, ik vond het wel een boeiende film. Weet je wat het ook is? Je ziet meestal in de films dat de mensen die zeg maar wraak nemen altijd mensen zijn die vroeger gepest op de middelbare school. Mm. Ik geloof er ook echt in, zeg maar, dat het echt een litteken kan achterlaten bij een persoon. Ja. Dat die gepest is op de middelbare school. En dat we daar allemaal... Het sluit perfect aan bij het onderwerp van vandaag. Want jij ging weer vandaag voor een pestencampagne. Oh, oké, ja. Dat was laatst ook een jongetje overleden, toch? Die Marwan? Ja. Heb je dat meegekregen? Ja. Misschien ook, hij was ook gepest. Hij heeft ook zichzelf aan het leven gehad. Ja. Maar ja, wat ik daarmee wil zeggen is, pas gewoon op met pesten, want je weet nooit wat je ermee, zeg maar, veroorzaakt. Ja, en niet alleen op... pas op met pesten, het is gewoon niet doen. Ja, maar niet alleen zeg maar op het leven dat je iemand pest, maar ook zelfs 10 jaar later kan die persoon er nog steeds last van hebben, weet je wel. Ja. Maar het is niet alleen dat mensen ook worden gepest op school, zelfs op de werkvloer worden mensen gepest. Overal. Overal. Maar ja, heel eerlijk, al ben je bij bezoek, op bezoek bij iemand kan je gepest worden. Ja. Je kan overal gepest worden. Maar ja, goed. Nou, niet over je heen lopen, jongens. Ik ben net thuis en ik voel me echt opeens zo slecht. Dus ik heb even snel nog even water gedronken en toen heb ik gelijk mijn nachtjurkje aangedaan. Ik ga nu gelijk slapen. En ja, ze gaat nog even eten. Maar ik kan echt even niet opblijven. Ik ga snel even bidden en dan ga ik slapen. Doei, tot morgen.